Lambat si Mas, bos. Wah, ngarep dulu di Als je lekker tijd zoekt, of een wijf zoekt, of een lijn zoekt, of een wijn zoekt, go hang met ons. Go hang met ons. Als je lekker tijd zoekt, of een wijf zoekt, of een lijn zoekt, of een wijn zoekt, go hang met ons. Bos, sebelum itu bahasa ublok aja. Anu, Ini kyo apa ya? betul. Bos, terus dia orang sefuat sih. Asia. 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 Of een lijn zoekt, of een wijn zoekt, go hang met ons. Go hang met ons. Mensen van mijn boek, die nus kan schrijven, tot bij die lijn ook. En als ik praat van drugs, ik het ook geen ook. Wat maak jalan Os, bro? Masih aku belum di awan. Masih jalan di awan. Masih jalan di mana? Tak berarti saya man. Saya. Oh. Oh, saya was. Iya, di mana? Iya, memang saya. Iya, memang. Los memang. Los memang. What man saya? Why? Iya, memang. Why, ala la masya push mata me. Why, os kelap me bro. Why, os bu me bu amane tu. Why, amane tu ro kelap aya me bu. Os ga gaat dit dus net zo los aya. Os. Why, Why. Ya, die nice man. Pas af jong. Balu. Why, asala. Pas. Los, die naai man, die naai staat gewoon nog mee. Woi, wat dan? Ons gaan blok.